Gisteren was het de dag van het afscheid, dus volgde vandaag de dag van het welkom. De leden van de nieuw gekozen Tweede Kamer zijn geïnstalleerd. En onder hen 12 Limburgers. Aan tafel politiek verslaggever Jos van den Broek. Jos, jij bent naar Den Haag gereden. En hoe was de sfeer daar vandaag? Ja, de sfeer was uitgelaten. 150 Kamerleden mochten ieder 2 mensen uitnodigen. Broers en zussen, kinderen, ouders, noem maar op. Dus iedereen op de foto. Heel veel bloemen, gezellig sfeertje, gezamenlijke lunch. En dan om 1 uur, ja, dan vindt dan de beëdiging plaats. Dan moeten de mensen de eed of de belofte afleggen. Dat gaat ook in een sneltreinvaart. Maar je merkt een bepaalde spanning. Mensen hebben er zin in. Maar het is wel allemaal nieuw en het is allemaal even wennen voor de meesten. Allemaal nieuw, dus ook die nieuwe Kamerleden. Maar die hadden dus veel steun bij zich, maar toch nog spannend. Ja, je moet je voorstellen, van die 150 zijn er 80 nieuw. Dus dat is dan toch allemaal vreemd. En dan kun je nog zoveel ervaring hebben in de lokale politiek of in de provinciale politiek. Het is nieuw. En ik heb er vandaag 2 gevolgd uit Weert. Dat is Geert Gabriels van GroenLinks Partij van de Arbeid. En Wendy van Eyck van de VVD. Die kennen elkaar goed, hebben heel veel politieke ervaring in onze provincie. En die mogen het nou de komende 4 jaar gaan doen in Den Haag. Ik heb ook ontzettend veel zin in om aan de slag te gaan. Ik zie er heel erg naar uit, maar ik ben ook heel erg benieuwd wat ons allemaal te wachten gaat staan. En ik heb er gewoon ook heel veel zin in en vol enthousiasme ga ik aan de slag. Geert die komt ook in de Tweede Kamer, wel van een andere partij. 2 uitersten die elkaar toch weten te vinden. Geert en ik hebben elkaar altijd gevonden. En als je het vanuit de inhoud doet, ook als je het niet met elkaar eens bent, kun je volgens mij ook hele mooie dingen bereiken. Je werkt met iedereen samen en als mens kun je elkaar heel erg liggen. En soms kun je op inhoud elkaar overtuigen of niet. Of in ieder geval bij elkaar, zoals Wendy het vaak gezegd heeft, de elastiek oprekken. Zodat je misschien ergens door de ander overtuigd wordt of niet. Waar mogen we over 4 jaar op afrekenen? Op de stappen die ik heb mogen zetten op het gebied van belastingen en toeslagen. En met name een vereenvoudiging van het stelsel. Dat hoop ik te bereiken. Nou, u mag maar afrekenen op of ik benaderbaar ben geweest, of ik daadkrachtig ben geweest. Sowieso, ik ga alles geven. Dus u mag mij elke week contact met mij opnemen. Ja, 2 nieuwe Kamerleden. De PVV die is de grootste. Daar zit deels zat er natuurlijk al, maar ja, toch de grootste partij. Hoe is dat voor ze? Ja, ze zijn van 17 naar 37 zetels gegaan. De grootste partij. Daar zijn er 6 uit Limburg. Ik had natuurlijk gedacht om even dat half voetbalelftal van de PVV te interviewen. Maar ja, er is toch de grote leider Geert Wilders heeft toch gezegd: jullie moeten allemaal je mond houden. Niemand wilde met me praten. 1 uitzondering, René Klaassen uit Landgraaf. En die was wel bereid mij kort even te woord te staan. Ik denk dat wat speelt in Limburg dan wel iets eerder doorcijpelt naar Den Haag. Althans, dat hoop ik. En daar zal ik mij in ieder geval, en ik denk andere Limburgers ook wel sterk van maken. U bent ervaren in de lokale politiek, in het provinciehuis kennen we u. En nou kom je dan hier. Voel je dan als een kleine jongen die voor het eerst naar de kleuterschool gaat? Vorige week voelde dat wel een beetje zo. Dan hadden we cursussen. En dus dan maakt dat toch wel indruk om hier het gebouw binnen te mogen lopen. Maar ik ben ook wel een flexibel iemand en ik kan me vrij snel aanpassen. Maar het voelt wel heel mooi om hier te zijn. Ik ben er ook heel trots op. En als Wilders dadelijk op zoek is naar ministers of staatssecretaris en hij zegt: hey Klaas, heb jij je belangstelling? Want je bent een new kid on the block. Ja, daar gaan we toch al richting de inhoud toe. Maar zo werkt het niet en daar kan ik ook geen antwoord op geven. Ja, Jos, dat wat betreft de installatie. Morgen gaat het echte werk beginnen. Morgen gaat het beginnen en dan vindt er eigenlijk een debat plaats over de verkiezingsuitslag van 22 november. Hoe de partijen erover denken, hoe ze daar tegenaan kijken. Ja, dat doen ze natuurlijk met het oude kabinet, met het demissionaire kabinet, met Rutte aan het roer. Maar de nieuwe Kamer zit daar om te praten over de uitslag en wat de gevolgen van die uitslag zijn. Ondertussen is het natuurlijk toch wachten op de nieuwe coalitie. Komt die coalitie erop rechts en daar is de verkenner Plasterk druk mee bezig. Dus het zijn spannende tijden. Politiek verslaggever Jos van den Broek, dankjewel voor je toelichting.